Good avond, dames and heren. Sorry that we Julie eventies storen. Vi zien jullie historietese en Italiaanse erg arme band met weinig werk, weinig te eten en vele kinderen te opvoeden. Alsjeblieft, we vragen jullie om hulp. We zullen een geweldig concert geven met fantastische Italiaanse, maar ook internationale muziek in jullie geweldig land op 9 maart in het Melkwegtheater in Amsterdam. Als du kom neer onze listeren en ook kijken, het zal geen manier zien hoe Julia weer join de Latin, wellen als Julia de wat ouden zien en Julia kunnen ketsen gebleven bis als Julia mag join zien, en groeien als Julia ons klein zien. We zullen zingen, dansen en spelen. En we zullen gelukkig zien in naam van de broederschap die verbindt elk volk op binnen elk volk. Viva Nederland, viva Italië, viva de muziek en de liefde. We wachten op jullie. Hartstikke bedankt. Herzlich. Questa era la roba di prima.